Neuzen weggaan. Ik moet winnen. Veel, want anders gaat het meisje hoog in de bol krijgen. Ik vind het verschrikkelijk. Ik duik onder de tafel. Nee, is goed. Zet het wel neer en dan kijk je wel. Deze er dan bij? Oh nee, dat is een vreemde. Dat moet niet. Ja, die heb ik dan niet meer. Wat die René vast heeft. Alles. Nee, er is nog een boot. Ja. Ja, En dat ruikt zo lekker als je het Ja. verwacht weer, Carla. Ja, deze is nog niet klaar, want daar ben ik gewoon nog mee bezig. De damesafdeling begint al een beetje gevuld te raken. Maar er gaat zo ook tijd in zitten in schoentjes maken. Het witte mes, lieve. Nou, Jan en mijn achternaam begint met mes. Oh. Echt mooi. Wat leuk. Die is lief, hè? Ik van Margriet kregen. Lekker. oh ja, dat even insmeren, ja. Ja hoor, je hebt groot gelijk. Hij houdt zich al keizerlijk stil. Jij wordt echt goede zakenman hoor. Deze ook. Ik heb... Ja, dat is de wissel. Ja, deze. Maar ik zweer hem, ik kan er niet zonder, hoor. Die is mooi zo. Die ga ook even een rondje lopen staan. Eerst de boodschapjes gaan doen. Ach, toe. Wij zijn toch altijd gezellig? Ja, jullie wel. Ja. Oh jee. Ja. Je kapt ze wel allemaal af. Annie is ook altijd gezellig. Ja, oké. Tuurlijk, is ook gezellig. Oké. Ga ik huilen hoor, als jullie zeggen. Ik weet het niet echt. Ja hè. We worden opgesloten. Van de zon. Ja, ja, ja.
Naar beneden en dan staat mijn stukje er weer. En dan typ ik weer het volgende en dan staat het er weer. En dan typ ik weer. Anita komt er ook aan. Dat is aanhangen. Ja, jou ken ik wel. Hij moet leuk, hè? Claudette staat in huis. Oh, die is wel naar huis. Mijn moeder is er ook. Wacht, zijn er toen nog bij. Nou, juist. Die bent in de Het lijkt net alsof ik iets gewacht heb. Nog meer. Je kan wel gaan zonder de meiden. Wat zit ik toch een eitje? Ja, toch is het flauw. Nee joh. Dat kan natuurlijk wel. Ik had kanten gesteld. Ja, en ik had het verkeerde. Heb jij nog wel eens van me gehoord? Niemand denk ik. Wie weet. Nou, dat ik de kraan opgekocht heb van Februari komen ze met z'n allen online. Ze hebben dit allemaal toegestuurd gekregen. Dat zijn de beschrijvingen hoe je het moet maken met de werktekening. En dan je zeggen van, kijk dan help ik iedereen op 2,50. En dan heb je echt die schrift. Wat grappig. Kijk door de kamers. Oh, die stoel ook. Leuk hè? Cool. Leuk hoor. Echt heel leuk. Gewoon de ene zit veel hoger dan de andere. Nou, dat valt me niet op. Het is ook wel leuk. Maar... Ik heb Die is gekomen van, die chrysanten zijn van Ria? Alex, die staat hier ook met bloemetjes en potjes. Staat tegen de andere. Hij neemt ze mee naar Assen. Ja, ja, dat is wel zo makkelijk. Toch nog onder de tafel. Mooi hè? Nou, bijna dan. Dan haal je het papier er nog weer af en dan blijft dat. Blijft twee. Wij zijn tot nu op 3 en dan is het nog niet eens een klokje op een kastje. Bij je andere als ik dan toch weer goed kijken op de beurs op. Dat is niet zo slecht eigenlijk. Je kan het helemaal niet. Je wilt het toch wel perfectionistisch doen of zo zeg maar. Mensen helemaal denken van wat doen ze Ja, dat nu? is toch leuk hè? Ja, dat is niet laat hoor. Ik heb toch bij voor die. Wie heeft er een in de kast staan? Je moet gelijk op die knutsel. Nee, even iemand meenemen. Ik zou het alleen nog denken. Niet allemaal, wat daar stond, staat gewoon thuis. Dat is ook heel leuk. Oh, je bedoelt door het raam. Ja,